Weet je, dames en heren, het hele idee achter het framing van dat Hitler een dictator wordt genoemd, daar heb ik bezwaren bij. Principiële bezwaren. Want ehm, ja, dat, dat beeld dictator klopt fundamenteel en historisch gewoon niet. Even ter vergelijking, Lenin eh, kwam veel bloederiger en veel gewelddadiger aan de macht. Je hebt de februari-revolutie en de oktoberrevolutie. En de februari-revolutie was een tijdelijke overheid, tijdelijk bestuur. Maar Lenin greep meteen, echt gewoon meteen dat moment om zijn communisme in te voeren, om zijn Sovjet-Unie te stichten. En om een dik half jaar later moesten doden vallen. Moesten. Ik haal moesten er doden vallen. En ja, dat gebeurde in, de in Rusland in 1917. En teruggaan naar Duitsland in 19. Even nadenken, niet 19, niet 1903, ja, 1923. Ik moest even nadenken, sorry. Eh, Pleegde Hitler ook een revolutie, maar daar bleef het bij. Het bleef bij één revolutie en toen dacht Hitler: oké, dit werkt niet. Dit, hier moet ik mee stoppen. Maar die ene revolutie was in verhouding tot zijn doel. En hij pleegde alleen geweld. Kijk, laat ik het nou zo zeggen. Zijn geweldsmonopolie liet, liet hij uitbesteden aan de Beierse overheid destijds. En waarom? Omdat hij dacht: geweld, ondanks wat wij willen, ondanks dat keuren wij geweld nog steeds af. Maar, dan moet ik dit er wel bij zeggen. ehm, We zijn het fundamenteel oneens, maar we willen wel. Kijk, je moet het zeg maar zo zien. In 1923 in Duitsland, in München, in Beieren, ehm wouden de net geformeerde nationaalsocialisten uiteraard een revolutie die mislukte, godzijdank, of helaas, net hoe je het bekijkt. Maar die revolutie stond in verhouding tot het doel, namelijk de macht. Dus Hitler dacht niet: fuck de macht, maar wij willen dat macht. Dus dan moet het. Maar, en vooral dit, we willen wel humaan en menselijk blijven. En het portret wat daarna en daarvoor en het portret wat daarover wordt geschetst, is onjuist. Waarom? Omdat bijvoorbeeld in de film Hitler en de Inner Circle, als ik me goed herinner. Ja, ik heb die film gezien. Ik ben kritisch. Zeg ik eerlijk. Ik ben heel kritisch. Want in die film wordt getoond alsof Hitler de meest gewelddadige, geweldvolle dictator is die, ja, die de wereld maar rijk is. Dat klopt niet, want toen Stalin aan de macht kwam, toen werd die factor keer 1000. Dus ja, je moet het in perspectieven plaatsen. Je moet definiëren wat maakt dat wij dit zo verafschuwen, dat wij het liefst willen dat de wereld van hem verlost was, om het zo maar te formuleren. En
Ja, dat. Om even terug te gaan naar revoluties. Even ter vergelijking. Hoeveel revolutie heeft Hitler gepleegd? Eén. Hoeveel geweld heeft Hitler gepleegd? Maar enkele. Twee, misschien max drie, niet meer. Hoeveel geweld heeft Stalin gepleegd? Tienduizenden. Miljoenen. In 1938, zeg ik het goed, 37 tot 38 werden er miljoenen Oekraïners vermoord door Stalin. En dan zeg je mij dat Hitler slecht is. Dan heb je de geschiedenis niet goed gelezen. Serieus. Hitler heeft hooguit, maximaal, historisch realistisch, hooguit een keer gezegd, ja, we moeten maatregelen nemen tegen de Joden, omdat zij omdat zij de internationale veiligheid bedreigen. Dat is wat ze hooguit hebben gezegd. Niet meer. Maar dat wordt meteen dan weer geportretteerd als ja, antisemitisch en anti-Joods. Nee, je moet het niet uit zijn verband trekken. Je moet de context. Kijk, wat is de context? Een grimmige en onveilige internationale situatie. Een, eh, een woedende Joodse publiek. Ja, ik kan uren doorgaan. De lijst pelt uit, namelijk. En ja, Joden zijn dermate woedend omdat Hitler de verkiezingen van 33 heeft gewonnen. Zo woedend dat ze er alles aan doen om zijn beleid onmogelijk te maken. Dus dat is de context van 33 tot 45. En Hitler heeft echt alles gedaan, letterlijk alles wat hij kon doen, heeft hij gedaan om te zeggen: "Oh, rustig, rustig, kalmpjes aan, er is geen paniek." Maar de internationale politiek dacht: "Fuck jou Hitler, we willen jou niet. Niemand wil jou." Dus het escaleerde, het bleef maar escaleren, onophoudelijk. En ja, op een gegeven moment dacht hij: "Oké, nou is het klaar. Nou is het klaar. Nou ga ik aanvallen. Nou ga ik full in." Weet je, Hitler heeft een grens. Hij is ook een mens. Hitler heeft grenzen, weet je. Het kan natuurlijk niet zo zijn dat een internationale actor blijft maar provoceren en treiteren en pesten, grenzeloos en zonder tegenmaatregelen en zonder moraal te hebben. Dat kan natuurlijk niet. Eh, Ook niet voor Hitler. En weet je wat het ergste is? De Joden, niet dat ik antisemitisch over wil komen, wat dan ook, maar dit is historisch, is dit geverifieerd. De Joden werden gesteund door de Sovjet-Unie. En de Sovjet-Unie is niet 100%, maar zeker wel 90% Joods. En ehm, ja, dat maakt voor mij het allerergste. En daarom ben ik niet tegen de Sovjet-Unie omdat ze Joods zijn, maar tegen de Sovjet-Unie omdat ze communistisch zijn. Die onderscheid moet ik ook even scherp maken. Anyway, terug naar revoluties. Terug naar mijn punt. Hoeveel revoluties heeft Hitler gepleegd? 1. Hoeveel revoluties heeft Stalin gepleegd? 2. Van die revoluties, hoeveel waren gewelddadig? 2. En Hitler 0. Want het staat in verhouding tot zijn doel. Dus dat is automatisch 0. Dus s- Lenin, Lenin heeft geweldvollere revoluties gepleegd dan Hitler. Je moet dat met elkaar vergelijken. Je moet niet zeggen Hitler is slechter dan de ander. Hitler is slechter dan Stalin. Ja, je moet het letterlijk vergelijken. Uiteraard in verschillende tijdsbeelden, in tijden. Want Lenin kwam eerder aan de macht dan Hitler. Dus ook daar moet je rekening mee houden. Maar eh, kortom, het idee, het portret dat wordt geschetst over Hitler, dat Hitler een dictator is.
Daar wil ik ook nog even terug op komen. Hitler hield twee 2 referenda in 36 over de bezetting van het Rijnland en 38 over Oostenrijk. Als Hitler echt een dictator was, als hij dat echt was, dan had hij in beide referenda kunnen zeggen: "Fuck jou volk, ik ga het lekker niet doen." Had hij kunnen zeggen. Makkelijk. Easy peasy voor hem. Heeft hij niet gedaan. Hij hield die referenda. Het volk zei, nou, nagenoeg 100%, niet daadwerkelijk 100%, maar bijna. Ja, dit willen we. Dus Hitler deed het. Hitler voerde dat referendum uit. Omdat hij respect had voor het volk. Als Hitler echt een dictator was en ja, en dit zou daadwerkelijk worden aangetoond, dan had hij dan had hij dat respect niet. Dan had hij niet dat sterker nog, dan had hij niet eens een referendum gehouden. Om dus het feit dat hij de referenda hield, betekent: ik respecteer mijn volk. Ik vraag eerst mijn volk: "Wat willen jullie?" Daarover wil ik ook nog even iets gezegd hebben. Ehm, het de tijdspanne van waarin de referenda plaatsvond, dat is ook, vanuit mijn, perspectief, zeer discutabel. Want, ehm, er wordt gezegd, en ik laat het echt puur in het midden en onpartijdig. Er wordt gezegd: Duitse troepen Oostenrijk binnen, bezetting, dan referenda. Maar wat Hitler deed, en dat vind ik veel genialer als je het mij vraagt. ehm, Hitler ging eerst bemiddelen aan de Oostenrijkse regering. Van: "Yo, we zijn dit van plan. Wat is de beste route?" De Oostenrijkse regering zei: "Referenda, gooi je die maar uit." Nou, Hitler deed dat. En 97 tot 98% van de Oostenrijkers, en de Duitsers namelijk uiteraard ook, die zeiden: "Ja, we willen een vereniging. We willen een hereniging." Dus sindsdien dacht Hitler: "Oké, er is een democratische democratische basis, legitimiteitsbasis. Dus we kunnen dit democratisch kunnen we dit dragen." Dat is stap 1. Stap 2 is de toenmalige Oostenrijkse regering even tackelen. Want of oplossen. Even niet als in ze zijn een probleem, maar er iets mee doen. Ehm, want niemand weet, de Oostenrijkse regering was zeer kritisch extreem kritisch, kun je tot op zekere hoogte stellen, op de Nationaal Socialisten en Hitler specifiek. De Hitler dacht: "Oké, als ik echt een hereniging wil, moet ik ook daar een oplossing voor verzinnen." Dus wat deed Hitler? Ehm, Eerst diplomaten naar Oostenrijk sturen. Even kijken naar van: oké, wat kan militair technisch mogelijk? Wat is militair technisch mogelijk? Oftewel, ik kan echt een heel technisch verhaal opdraven. Maar het korte verhaal is het portret dat wordt geschetst over de Anschluss klopt ook voor geen kant. Het is, het is genuanceerd, het is context, het is, ja, vooral die twee, genuanceerd en in een context, het vol context. Het is waar, maar genuanceerd. Het is niet ja, zwart-wit. Het is ook niet nee, zwart-wit. Het is ja, maar en mits. Mits en maar, als je dit ook vertelt, dan klopt het. Dus, ehm, en vergeleken met de Sovjet-Unie en Lenin en Stalin, ehm, ik heb heel goed gekeken, maar ik kan geen
democratie vinden in de Sovjet-Unie. Ook geen referenda. Dus ehm, op de vraag wie is democratischer, Hitler of Stalin? Ja, dan zeg ik toch echt Hitler. Sorry hoor. Want eh, Hitler hield 2 referenda's. Eigenlijk 3 als je maart 1933 ook meerekent. Is dat goed? Ja, maart 1933 ook meerekent. 3 democratische verkiezingen. Lenin en Stalin hielden er geen één. Lenin is dictatorialer dan Hitler. Dus het is echt zwaar en extreem genuanceerd en in context. Ik kan niet zeggen Hitler is een dictator omdat ik niet, principieel niet met hem eens ben. Nee, dat kan je niet zeggen. Dat is respectloos naar de geschiedenis toe. En naar Hitler. Bijna te vergeten. Dus Anschluss klopt niet. Hitler is een dictator klopt niet. De revolutie klopt niet. Eh, Kortom, het is gewoon leugen en bedrog. Liegen en bedrog. Wat hier plaatsvindt. En dan wordt mij verweten. Nee, niet mij. En ga je mij vertellen dat als je Hitler steunt, dat je dan extreem rechts bent. Je snapt de geschiedenis niet als je dat oprecht zegt. Je snapt de geschiedenis niet als je dat zegt. Echt niet. Die is een beetje gewoon compleet niet. Want Hitler is niet links, ook niet rechts, maar een volkse partij. Voor het volk, niet tegen het volk. Dus eh, Hitler was geen rechtse politicus, ook geen linkse, maar een volkse politicus. Dat is een heel andere categorie. En ja, daar wil ik daarbij laten, anders wordt de video iets te lang. Dat wil ik dan ook weer niet. En dus dames en heren, deze video komt en op YouTube en op Odyssey. En heel misschien op BitChute. Heel misschien. Maar, dus ja, dat. Dames en heren, doe ermee wat je mee wilt doen. Like of niet like, reageer of niet reageer. Kijk maar wat je doet. Maar bedankt voor het kijken.